Sportclub Cambuur had het met 4-2 verlen van Ajax. De Leeuwers hierden een bliksemstart met de goal van Sebastiaans de Blekkie in de 2e minuut. Binnen 24 minuten scherten Milik en Klaassen Ajax likwels op een vastsprong. In de tweede helft ging Cambuur op jacht naar de leaguemakker, maar toch goals van Milik en El Ghazi droegen de Amsterdammers uit naar 4-1. Och Betje tekenen vlak voor tijd voor de eindstand. Zij scheren elke bal erin die ze krijgen. Wij missen dan het baltje, maar de Amsterdammer die gooit het ding uit. Maar ja, het gaat om zulke lietse momenten en daar is Ajax natuurlijk top in. Daar hebben ze geweldige spelers voor. Ja, op een gegeven moment krijg je er eigenlijk bijna geen druk meer op. En ja, dan merk je dat ze wel heel goed kunnen voetballen. En dat ze eigenlijk onder die net niet druk uit kunnen spelen. Ja, en dat doen ze gewoon heel goed. En dan maken ze het ons gewoon heel lastig. Als Just, we komen op 1-0, dan hebben we een goede kans op 2-0. Die op Betje, die pakt de keeper goed, Sillessen. En dan hebben we een geweldig drukmoment op Boylissen, die shit die bal aan ervoor. En dat is juist hoe scherp het wezen als achterin in dit soort topwedstrijden. Lucas zit denk ik iets van en die zit net goed. En die spits kan trollen en die zit hem fantastisch in. Ja, dat was heel mooi. We hadden de hele week eigenlijk getraind. Op kort zitten veel druk. En op dat moment dat die bal, volgens mij was hij bij hun links in de hoek. Ja. En we gaan allemaal druk zetten, dus ik wil ook kort komen. En die bal wordt naar voren geschoten. Ja, en op een gegeven moment, ik ben de hele bal kwijt. Ja, en op het moment, hij draait weg. En ik draai me ook om en dan valt die bal eigenlijk achter mij. Ja, en toen was ik te laat. En in principe had ik nog het gevoel, dat die loop ik nog dicht. Maar hij schiet er van behoorlijk af, schiet hij nog wel aardig in. Ja, je wil graag een keer winnen. Zeker met onze speelwijze dan. Ja, dan mag het op en top wezen als het winnen wordt. Hè? Want we kennen zeggen, we gaan met Alverman voor de goal hingen en dan wordt het misschien 0-0 of 0-1 of 1-1. Maar wij kiezen erg bewust voor om vooruit te spelen. Ja, dan kerst je ze oprennen. Hè?